Zorgvuldig te werk gaan bij schade is belangrijk. Ik ben Jeroen en ik vertel je hoe je niets vergeet als je schade meldt bij een verzekeraar. Allereerst, voorkom verdere schade. Bijvoorbeeld sluit je hoofdkraan bij een lekkage. Zo voorkom je dat de schade erger wordt en dat de verzekeraar je claim afwijst of minder vergoedt vanwege nalatigheid. Leg daarna alles goed vast. Maak duidelijke foto's en noteer belangrijke details zoals waar en wanneer het gebeurde en onder welke omstandigheden. Zo kan de verzekeraar de schade beter en sneller beoordelen, omdat er voldoende informatie beschikbaar is. Meld je schade zo snel mogelijk bij je verzekeraar, zodat hij aan de slag kan met je claim. De verzekeraar beoordeelt je melding en stelt misschien nog vragen. Is de schade gedekt? Dan wordt de schade vergoed of gerepareerd. Wil je het uitgebreide stappenplan gebruiken of weten wat je kunt doen als je schade niet vergoed wordt? Check onze website.